Het theaterhotel De Oranjerie in Remuin is tot de allerlaatste plaats uitverkocht. 7 finalisten, van Heerlen tot Heide en van Remuin tot Roggel, stond te trappelen om te beginnen. Wem wordt de nieuwe kampioen? Kijk met naar de officiële samenvatting van de finale van het Groot Limburgs Buitenkampioenschap 2024. En de eerste buut die we gaan horen dus avond, de eerste buitenrenner die voor naar voren gaat komen, is Henry van Genijgen. En Henry van Genijgen komt uit Zwartbroek. En hij brengt ons de buut, de Ooie Blauwe. Daar komt er voor Henry van Genijgen, de Ooie Blauwe. Ja. Die moest er op de mooie dag heel gaat verdoen voor nog een beetje flitsend binnen te komen. En juist wie op de sloopkamer is het leeg doet voordat ik aan de gang ben. De politie is jouw beste vriend. Ha! Wat een kwats. Beste vriend. Nee, ik weet wel beter. En volgens mijn collega's zit ik in de herfst van mijn carrière. Met andere woorden, ze zijn die kotsmeug. En dat is wederzijds, Ik kan alleen nog met mijn collega Heidi door een deur, als het niet te gelijk is. Heidi is een toppertje, hè. Die biedt zich vast in alles wat maar van de McDrive afkomt. En uit Parkstad, hè. Heidi zegt altijd, zit je in de pratsch, bel deze patch. Nee, en door die politie-series op de televisie heb jij een totaal fout beeld van ons gekregen. Hè. Flikken Maastricht is nep, fake. Is opgenomen in Maastricht. En wat zuzen, iedereen is aan het werk. Maastricht. Kan niet. En ze lossen alles op, hè, in één aflevering. In een uurtje is je opgelost. Kan niet. Hebben Heidi en ik de Nescafé nog niet eens opgelost. Ja, ik draag nog zo'n ouderwets uniform. Hè. En dan loopt ze op den oude Limburger en Born, zegt Heidi. Die denken dat jij komt kavelen. Zeg, joh, en dat dicht de federatietent is. En dan dat winkeljatten. Verschrikkelijk. Bij den Hunkemuller en Weert. Een bejaarde mens. Zo'n pikant dames lingerie setje gestolen. Weet je niet, met allemaal van die touwtjes en tierenlantijntjes. Heel ongemakkelijke situatie. Ja, vooral omdat ze de prul nog aanhaaien. Oh, hoor, zei Heidi. Als ik thuis zo'n setje draag... dan loopt mijn vriend het water uit zijn mond. Zeg, is hij zo gek op lingerie? Niet op roulade. Het is echt waar. De Ooie Blauwe is er met kloor. En ja, vroeger was alles veel beter. Maar als wij als hongerijn een beetje verstaan, is mijn werk pas echt gedaan. Alaf! En dan gaan we in een gang door. En dan gaan we naar buut nummer 2. En die komt van Wiel Seistermans. En Wiel Seistermans die komt uit Hoensbroek. En hij brengt u de buut terug uit het krankenhuis. Daar staat er Wiel Seistermans terug uit het krankenhuis. Die hebben mij opgesneden, die slechters.
En dit is allemaal zo'n uur begos. Ik hou last van zuurbrennen in de knieën. Dan zei mijn vrouw, jong, dat is bestemd er blinge darm. En wat ben er? Het wordt er blinge darm. De matroos zit er hoesdokter. Omdat ik niet genau was. Wat stelt dat vuur blinge darm? Ben ik op de terugbeweg van de dokter nog maar even langs de doordegraver gegaan. Ik zeg, jong, wat kostte die kisten? Hij zei, vanaf 1500 euro. Ik zeg, best een hartstikke gekke woer. Ik heb juist met enige kalte al maar 400 euro betaald. Toen zei hij tegen mij, jong, door eens zoe. En ik dacht zo, zei de zuster wel, dat kent ze niet in zijn billigekis. Heemgekomen was dat feest van vuren af aan naar welk hospitaal. Ik woon naar Maastricht. Niks ervan, zei de vrouw. Dan hadden ze let's in de 6 weken behandeld tegen geelzucht. Bleken een Chinees te zien. Uiteindelijk ben ik in België beland, in een kliniek. Kliniek het laatste oordeel. Nee, een beginnebolwerk. Wie ik daarop aanging met een plastic tuut, met een pyjama en 3 zuiver onderboksen. Dan kom ik daar zo door in de neven. Ik zeg, wat als toe? Hij zei, het hamertenen. Ik zeg, dat is vrek de mekkelig als het parket moest liggen. Zangerdaags komen ze me gewoon, komen in en dan zeiden, zullen we dat verksken eens eventjes wassen? Ik zeg, als ik dat tegen weet, hou ik me de badmutsje opgezet. Die voerde mij die operatiekamer op, stonden mij daar een stel van die coronagangsters met zijn lepje voor de mond. Hoor ik wie de inreep, zuster, liggen de instrumenten klaar. Kind kreeg dat vuur stellen, ik loog dat poeleke nakt en die willen muziek maken. Toen hebben die mij opgepompt met log, dat voelen nog alle nu met. Maar die ontluchting. Oh, de ganse ziekenhuis dacht tot de fanfare aan het repeteren worden. Maar nu, ik wil ik dit nog even metgeven. Gezondheid, het grootste bezit hier op deze wereld, is veel meer waard dan alle goud en alle geld. Zodat achter open voordat hij is gestorven. Daarom had ik van hem alleen maar de reumadekken georven. Maar ik wens je allen nu van harte, en dat is nu de clue. Allen nu het centen, maar vooral gans veel gezondheid toe. Gezondheid samen. En dan komen we bij nummer 3, butenredner nummer 3. En dat is uitvoerig klaar. Het is John van Bilze. John komt uit Roggel. En die hoeft maar een hobby te hebben. Daar komt ze voor u. John van Bilze, die hoeft maar een hobby te hebben. God zeg, dat zo zie je wat die zit, hè? Dan laat het toch maar eens hier even bij je. Pas gepensioneerd, geen klote te doen en van verveling begon zich mij al negel te bieten. Ja, en de tien, hè? Dan knauwelt ze het langer op en dan zit ook het meer kalk in, hè? Ik dacht, ik kon de kerk eens een handje helpen als hulppastoor. Dat die ogen het meer met de tijd met gewoon om de tempel weer eens vol te krijgen. Ja, de hoeft maar een hobby te hebben. Maar om hulppastoor te weren, was ik toch nog eerst even bij Frans in Rome aangewezen om hem dat te vragen.
Hij gewoon een duurske nonnenvoeten metgenomen. Oh, zegt er, die zie ik toch nog een scheer als ze me niet te oud zien. Ik zeg, in deze kind ze tenminste nog eens met een gerust hart in kniepen. Hoe zegt er, de kind direct als hulppastoor gewoon beginnen bij de parochie de na te dweilen in Jezus Eik. Verder gezond zachter. Ja, ik zeg, sinds een paar dagen ben ik aan het druppelen, hè. Oh, zegt er, dat is niet erg, want ik druppel al 12 jaar. En om te voorkomen dat ik voor in mijn kleine natte plek kreeg, toen ik er met een geiten wollen sokkel meer. Oh, ik zeg, dat hoef ik niet, ik druppel de ogen. Les ik nog een dienst voor 200 natte toeristen. Die zaten poedelnaaks met niks aan bij mij in de kerk. Helemaal geen problemen. Maar ik was me alleen af en vroegen, waar zouden die dat geld voor de collecte hebben zitten? En als afsluiting heb ik nog wat kerkelijke mededelingen voor u. Komende zondag is themazondag. Om 11 uur is het thema Jezus wandelt over het water. En om 5 uur is het thema op zoek naar Jezus. Beminde gelovigen, gaat nu alle heen in vrede. Ik zegen u in de naam van mij, van onze pastoor en zijn hond Karel. Amen. Schone vaste loven samen. En dan komen we bij de vierde buurt, de laatste voor de pauze. En met de buurtmars komt op Ine Vervoort, uit Heerlen, en ze is gelukkig getrouwd. Ine Vervoort, gelukkig getrouwd. En dan hou ik net zien in een stukje hostie met een sloek wien, is ze me al weg. Goedenavond, lui. Had er het gezien? Mijn anorexie heb ik u verwonnen. Ja, het is nu wel een beetje aan de andere kant uitgegaan. Daar heb ik ook al van alles aan moeten doen. Ik hou me zelfs in zo'n hele dure kliniek, hou ik me het vet laten afzoegen. Ik ben alleen nog aan het wachten dat de zwelling voet gaat. En dan hou ik me van de telcel, van de televisie, hou ik me zo'n slankheidsverbruikje besteld. Model zauberfluiten. Nou, dat kwam gans het zauber bekijken voordat dat bij mij over de fluit ging. Maar ja, ik zeg maar immer zo, het huwelijk is juist wie een warm bad. Zo gauw je ze erin stapt, koelt het af. Nee, ik had het niet met hem getroffen. Zo hou ik in zijn kiel. Hele erge pijn in de rug. Ik hou pijn in de rug. Ik zeg in de Jean-Pierre, ik ga vast en zeker in het heksenschuurt. Dat is geen heksenschuurt. Ik zeg met zo'n pijn, dat moet een heksenschuurt zien. Dat is geen heksenschuurt. Ik zeg, toe, wat weet je daar nu van? Nou, zegt de heksen scheten niet op eigen lucht. En in je bed liggen ook al alle wilders. Extreem rechts. Het schönste is wat ik met hem metgemaakt heb,
Dat zijn de vakanties. Ik wil immer her naar zo'n nudistencamping, zo'n naakstrand, dat vind ik stoer. Maar ja, daar had er Jean-Pierre de bal in het vuur. Maar ja, Luug, ik moet nu eigenlijk gewoon twitsen. De buurvrouw van mij, hè, die is gevallen. Dat is zo glad. Hè. En die had 2 armen in het gips. Dat arme mens moet ik ins vuur stellen. En ik ben er vanmorgen nog geweest. Kom ik aan het puitje. Hoor ik muziek. Ik naar binnen, hè. En ik keek door het venster wel ietsje of ze er wel hoor. Is die een springen van links naar rechts, van links naar rechts? Ik naar binnen, ik zeg, buurvrouw, respect, echt respect. 2 armen in het gips en dan nog stond te springen. Springen zitten, springen. Ik ga juk aan de voet en ik kan me niet kratsen. Dus Luder snapt. Ik moet nu heel snel gaan. Ik moet nu gauw naar de buurvrouw gaan. Ik wil het arme mens toch helpen. Ik wens je nog een hele schöne avond. Alaf. En met butenmars op mars gaan we nu te zien krijgen de 5e butenredner in de buurt. Theo Nelle. En Theo Nelle komt uit Heide en Theo brengt ons de buurt. Het de vrijwilliger tot en met. Theo Nelle, de vrijwilliger tot en met. Zo kan het ook. Hey, maar dat is toch ongelooflijk dat ik hier vanavond in de butenfinale, dat ik hier werd uitgeroepen tot vrijwilliger van het jaar. Hiep, hiep. Ja, want ik had het zelf niet meer gedacht. Nee, want iedereen van jullie weet ook dat je voor zo'n belangrijke onderscheiding, dat moet de eerste 4 man uit uw eigen deur werden opgegeven. Ja. En mijn vrouw en mijn 2 kinderen, dat doen dat automatisch elk jaar al. Ja. En nou sinds vorige week heb ik mijn huisdokter ook opgegeven. Ja, ik ga hem nog persoonlijk nog even bedanken. Godzijdank. Nee, want een half uur geleden wist ik nog van niks. Ja, we zitten bij ons te kiezen in het verzorgingshuis. Verzorgingshuis Vergane Glorie. Ja. Vrijdagavond is altijd een kienavond. Ja. En ik moet zeggen, ik wou alleen komen. Maar ik heb Graad van Kamer 301 en vrouw van Avenzaat die ik met moeten nemen. Ja, dat waren de enigste 2 die nog niet sliepen. Zeg, heb je ooit eens met zoveel alle vellen in de sauna gezeten? Die hebben vel over. Ik zeg, we zijn eigenlijk met 37 man. Maar met het vel wat over is, had ik nog 6, 7 man meer kunnen maken. Ja. Maar gelukkig heb ik ze wel allemaal kunnen aanleren. Denk eraan mensen, handdoek eronder. Voor de hygiëne, dat is voor alles beter. Ja. Ik zeg, behalve Grat niet. Grat vertikt dat. Die komt binnen. Die gaat op de hoogste bank zitten. En dan doet hij zo'n veredelde zakdoek op zijn pielemans. Ja, ik zeg, dat gaat er niet mis. En net zo laat was het al. Halverwege de eerste saunasessie begon hij blauw aan te lopen. Ik zeg, Grat, wat is het? Ja, ik kijk hem zo eens onder de plank. Oh god. Zijn hele geweer en 1 bal is hem door de plank gezakt. En dan gaat hij gelijk aan het zwellen. Dan kreeg ik er gaan in. Heb ik hem nog naar links en naar rechts proberen te schuiven. Maar dat gaat niet, want dan kom ik weer van die dwarslijntjes tegen. Het glijden ging steeds moeilijker, maar gelukkig ga je vrouw vanavond zat hier nog een beetje appelmoes zitten. Hebben we dat ook weer gebruikt als glijmiddel? Maar hij verschoof geen meter meer. Ik keek hem nog eens onder de plank. Ik zeg, ja, nou zeg ik het. Nou is bal nummer 2 ook gevallen. Ja, zegt vrouw vanavond, maar dan heb ik 10.
Mensen, ik wil jullie bedanken voor de stemmen en bedanken voor de prijs. Maar ik moet nou gaan, want het is al wel laat. Ik reed echt nog even naar de sauna waar vrouw vanavond zat. Red ik het, dit was Ed, de vrijwilliger tot en met. Alaaf. Als zesje in de buurt komt Fernhaus uit Remun. En hij brengt ons de buurt de Poolse stucadoor. Fernhaus, de Poolse stucadoor. Ik ben van een stucadoorsbedrijf, alles egaal en zonen. Ja, je hebt natuurlijk allemaal een beeld van stucadoors. Dat zo'n knoeiers zijn. En dat is ook zo, hè. Hoe weer stucadoren, die moeten nou meestal in een nieuwe vloer hebben. Maar deze dag zei pap, nu doe dat stucadoorsbedrijf maar over. Ik kap ermet. Want die Poolse stucadoors, die pikken ons allemaal die fijn werkjes voor de nazen weg. Ik zei dat met uit. Ik zeg, maar pap, waarom zo'n huis? Werk nu nog een paar jaar door, dan kunnen we daar samen stoppen. Ik zeg, maar dat is het. Ik zeg, pap, dat is het. Veel waren ook Poolse stucadoors. Poolse werkleier aan, Poolse kentekenplaten op de werkbus. Onder een stucadoor nog meer zoepen. En knoeien als vooral die. Ik zeg, man, dat is een gat in de markt. En dan kunnen we gewoon karpolen. Maar ons eerste werk als Poolse stucadoor moesten we een huisje stucadoor in Amsterdam op de Wallen. Voor dat programma Kopen zonder kijken. Ja, daar hoopt pap wel meuten met dat kijken. Zonder Wallen. Ja, wat is het nou weer met die werkbus over de Wallen reden? Hups toe, condooms in de beurs. Ik zeg, condooms in de beurs? Ik zeg, nee, maar vochtige doekjes. Vochtige doekjes zet er. Ik zeg, ja, de kans dat ik friet met mayonaise heb, is groter dan dat ik onder het stukje door een nummertje maak. En wie we door klaar worden op de Wallen, wil ik met die werkbus over de Wallen wegrijden. Steekt er zo'n Poolse dame neven de kantje op mij te zwaaien. Ik stop met die werkbus. Stucadoortje, zei ze. Ik habe heute meine Pussy rasiert. Weißt du, was das bezeichnet? Ik zeg, ja, dat het putje weer verstopt is. €50 van vorne, zet zo'n 100 van hinten. Draait pap achter in die werkbus de ramen opzetten en waarom moet ik meer betalen? Maar mensen, ziet hier op zoek naar een goeie stucadoor. Zoek daar nog maar even door. Hey, dank u wel. Dank u wel. En dan zijn we al aangekomen bij de laatste buurtredner van deze avond. En dat is Roland Broers. Roland komt uit Bemelen en Roland heet de buurt. Tijd is geld. Roland Broers, tijd is geld. De tijd vlug.
Ja, tijd heb ik. Maar geld? Dat hou ik. Ja, je moet toch tijd hebben om geld te maken. Ik heb nog geen tijd om in de voet te kratsen. En geen geld om het te laten doen. Neem nu het ganse leven. Een grote loterie. Hier, het feit dat je ziet. Een grote loterie. Maar gaan eens tegenwoordig te waar holen. Gaan eens te waar holen. Dat is pas een hoop tijd kwijt. Ja, vooral ik. Ik sta dan een halve dag voor die kast te draaien. Dan zie ik dort Carla zitten. Ja, die van de spar. Dan weet die gaan hem hoe die kijken moet. Ja, die loont een beetje. Ja, laat zeggen. Met afrekenen. Ik zeg, tot morgen. Morgen ben ik vrij, zegt ze. Ik zeg, dat weet ik. Heb ik haar direct op haar vriendag een dikpik gestuurd. Sting me zo op een kleine picknick met de waar voor de deur. Ja, tijd is geld. Met meeste geld was ik weer om er tijd aan te krijgen. Maar nu ga ik me toch een tijd vrij maken. Als ik tot tijd voor heb. Want ik moet van tijd tot tijd werken. En ik ga iedere dag met plezier naar mijn werk. Maar doordat maar zo verrekte slang iets te van hem kent. Want let zorgen met werk, ja. Stinkt dan zo'n lange sneuzel. De pot achterste voor. Die worden moeren tegenhouden. Kunt met de baas uit dat, de rent naar hem toe zetten. Wat verdient zich in de week? Ja, 500 euro zetten. Mijn baas loopt terug naar kantoor. Die pakt 1000 euro uit de laai. Die geeft er dan maar zet er nu opgestoten meter. De baas komt naar mij. Die zegt, wat is het eigenlijk voor werk hier? Ik zeg, die komt 2 pizza's brengen, die wordt in zaten aan het wachten. De groeten. We gaan beginnen met de prijsuitreiking. En dat, tenminste, dat hoop ik. Ja? Oh. De derde plaats. De derde plaats. Met 72 puntjes. De Poolse stucadoor Fernhaus. De tweede plaats. Met 76 puntjes. Ed de vrijwilliger tot en met Tionelle. En dan gaan we over tot de winnaar van het Groot Limburgs Buitenkampioenschap 2024.
met 84 puntjes. De hoogst maar een hobby te hebben, John van Bilzen. Proficiat. Dankjewel. En uit Hein van onze gouverneur kreeg John de Pierre Knoops wisseltrofee. Dames en heren, Groot Limburgs buitenkampioen John van Bilzen.